Velo, de e-bike aan huis, rijdt met je mee. We zijn er bij ons met Valerie de Groot in het pittoreske Pollaren van River Cleanup. Valerie, vertel even, hoe komt u hier terecht in het pittoreske Pollaren? Ja, om een river op te cleanen, zoals ze zeggen. Vandaag is River Sunday. En vanuit River Cleanup proberen we dan langs zoveel mogelijk rivieren ter wereld op te ruimen. Ikzelf ben verantwoordelijk voor de Dender. We hebben nog grote acties gepland rond de Dender in najaar. En dus deze River Sunday is een eerste oefening. De bedoeling is om langs de Hanse Dender in Ninove zwerfvuil te ruimen dit weekend. Maar u doet dat belangen niet alleen, dacht ik, hè? Nee, dat klopt. We hebben daarvoor samenwerking met de Ninoofse zwerfvuiljagers. Chris de Wit, die ken ik goed en daar hebben we mee afgesproken. En dus omwille van corona hebben we eigenlijk de Dender in 8 stukken geknipt. En gezegd van kijk, wie kan wanneer welk stuk doen dit weekend. En de Nederlandse zwerfvuiljagers van Ninove zijn daar enthousiast opgesprongen. En dus er is gisteren al geruimd geweest, vanmorgen geruimd geweest. En wij doen vanmiddag het laatste stuk en nog een paar mensen. Dus dat is heel tof. De hele Dender zal opgeruimd zijn langs de oevers. Dirk de Buff, u bent weer bij de mensen die een handje komt toesteken en het zwerfvuiljagen. Ja, inderdaad. Dat speelt eigenlijk geen rol voor wie of wie dat organiseert. Het is eigenlijk de bedoeling dat er zoveel mogelijk afval gewoon uit de Dender geraakt, op welke wijze ook. U bent vandaag om 9 uur al te water gegaan, heb ik gehoord. Ja, dat klopt. Ik heb samen met Paul Doren onder andere. Nu waren we al met 2, dus dat gaat heel gemakkelijk nu. Ene kant, ik ene kant. En dan kunnen we redelijk veel verzamelen. Ja. Wat hebt u zo verzameld vandaag allemaal? Veel vuil, maar onder andere? Opvallend vandaag heel veel verfpotten. Ja, ik denk dat er eens een schilder door zijn afval kwijtgeraakt is via een Dender. Ja, ja, ja. Ja, het viel op echt heel veel verfpotten. Grote, kleine, zelfs versloten, half vol nog. Echt veel. En dan het gebruikelijke, glazen flessen, blikken, plastic. Eigenlijk, ja, noem het maar op, eigenlijk alles. Dus eigenlijk een beetje iedereen zijn eigen denderbubbel vandaag? Ja, ja, een denderbubbel. Ja. Corona dwingt ons om oplossen, om creatief te zijn. En op die manier hebben we toch wel een hele hoop mensen, ik denk dat we met 10 of 12 zijn, die gaan ruimen, aan de slag gekregen. Ja. U bent er al zo lang mee bezig, hè, Valerie. Denkt u soms bij uzelf niet van waar blijft dat vuil toch komen, dat zwerfvuil? Ja, daarom, dat zwerfvuil blijft komen. Daarom is het belangrijk om mensen te blijven sensibiliseren. En dit weekend werken we met veel zwerfvuiljagers. Die kennen het probleem al, die zijn zich van bewust. Maar in het najaar willen we grote acties doen rond World Cleanup Day. Met de bedoeling van nieuwe mensen te laten een keer zwerfvuil jagen. En te laten zien van kijk hoe groot het probleem is. Ja. Het zwerfvuil dat u nu vandaag tegenkomt, het komt allemaal in die witte zakken hier. En wat gebeurt er daarna mee precies? Wel, die witte zakken, dat wordt gemeld bij de gemeente en dan halen zij die op voor ons. Ja, ja. Okay. We zetten die wel op een goed bereikbare plaats, dat zij geen 5 kilometer langs de Dender moeten wandelen om een zak op te pikken. Dus u vertrekt hier nu voor het zwerfeljagen, richting Zandbergen waarschijnlijk, hè? Ja, dat klopt. Ik wacht nog op 2 vrienden die meekomen doen en dan gaan we eigenlijk het traject tot in Zandbergen doen. En dan is het laatste stukje Dender van Ninove gedaan. Wat vindt u van het idee van de River Cleanup van Valerie de Groot? Ik vind dat eigenlijk super en dat leunt heel hard bij mij aan, omdat ik toch altijd constant op de Dender zit. Zwerfvuiljagen doe ik eigenlijk buiten de Dender weinig, af en toe wel een keer, maar die sluit eigenlijk perfect aan. Ja. Ninove Media is het regionale nieuwsmedium voor Ninove en de Denderstreek. Tip onze redactie bij nieuwsfeiten en evenementen uit Ninove en de Denderstreek op ninovemedia@telenet.be of 0495 69 32 72.